denk ik. Nou, niet iedereen, maar de meeste wel. Ken je Blow My Whistle? Die ken je. En van de scholen. Hij heeft mijn website afgehaald. Hoezo? Daar bestond bij mijn gegevens en volg ik een paar kaartje. Ja, dat ik moet zelf ook niet even zoeken. Of daarna. Hoi. We beginnen even opnieuw. Welkom iedereen. We hebben net. En dan voor Gert-Jan die twee rioolbuizen, dat maakt dat niet uit, Gert-Jan. Nee, maar waar ik met de naam is, ik heb gewoon een product besteld waarbij een markt is in de katalog. Kan hij dan weten wat hij moet doen? Dat is toch raar? Ja. Dus jij bent donderdag gebeld door Ton het Groen? Nee, door die jongen. Die gaat er niet boren. Die gaat zagen en een boren. Ja. Die heeft mij gebeld. Dus als u zegt, ik wil dit zoveel niet draaien, dan ga je opnieuw weer een keer een lijst maken. Ik zag wel iets. Ja, maar is het dan niet makkelijk die tech gewoon zegt van, met hoeveel kleuren heb je nodig om alle kleuren te kunnen maken? Dat heb je niet verstaan. Nee, dat werkt niet. Dat werkt niet helemaal, maar die kunstenaars hebben daar niet kunnen. Ik kan dat bijna wel, maar goed, als je op een gegeven moment hebt, is het onzin om dat te gaan maken. Die is nog net zo duur als daarom ik dit is vanuit deze volg bestellen om dit te zeggen. Want ik heb zelf ik heb deze thuis gebruikt, alleen ik heb het nou ook gelijk als alle liedjes. Ja, maar doen we nou kleuren bestellen of doen we eigenlijk kleuren maken? Beide. Nou, beide. Het is wit en de nodige, zwart en de nodige. En maar als we daar de verre dagen hebben staan die we nodig hebben, kunnen we het van elkaar gebruiken. Ja, want dat maakt niet uit, het is allemaal leuk. Nee, maar daarom moet ik weten wat iedereen nodig heeft. Want als iedereen een zwart bestelt, dan heb ik maar één beslag nodig. Ja, ik zeg van iedereen de lijst hebben, dus dat is de kleur nodig. Wanneer moet ik in de lijst hebben? Want ik moet het nog afwerken, jongens. Want van de week moet daar een spaar zijn. Als ik het vind ik het goed, dan ga ik het van de week al zwaar. Ik heb met de kleur. Het wordt gebruikt als een soort grondvet. En het wordt gebruikt vooral op metaal en op hout. Maar is het een beetje zelf al een voorwaarde bij een mail? Dat weet ik niet. Ik heb toen de tijd een mailtje gestuurd naar mijn hout. Van, waar haal jij dat zelf, mama gesproken? Bij de bunkercentrale in de Beek. Ja, Piet, is het dan niet beter dat hij er gewoon zelf zit? Ja, weet ik ook. Ga ik gewoon zelf halen? Ja, maar eerst keer niet. En gewoon betalen en dan berekenen we mijn mening niet. Nee, dat is misschien beter. Ach, kost het vermogen? Nee. Nee, dat is niet fout. Nee, dat is een kan van 5 liter en ik geloof dat zo'n kan 35 of 40 euro kost. En die heb jij genoeg? Dat heb ik wel even, ik zat dan. Nou, als jij dan zelf die verf haalt, dan doet Piet er niet. Piet? Wat zeg ik? Kuriel, die van de verf haalt, die gaat je zelf halen. En dan doe ik de rekening voor mij aangeven en dan komt het. Zo heb ik ook nog 2 busjes olie, die hebben wij samen. Ja, maar die gaan we halen. Je te doen, Piet? Nou ja, goed, we staan te wachten op betonnen elementen van de machtsbeton voor de Oosterhoutse betonkunst die wij gaan maken met 17 kunstenaars uit Oosterhout. Ah ja, en vlot het allemaal een beetje? Nou nee, niet echt, want het zijn hele moeilijke elementen die Martens ook nog nooit heeft mogen kunnen laden. En daar is toch wel de veiligheid staat bovenop. Dus het duurt eventjes vandaag dat wij nog met z'n allen nog wat staan te wachten. Zelfs bij de SEM staan te wachten. Ja, ja. En de Oosterhouter en nog wat meer fotografen en de kunstenaars. Dus ja. Wij staan te popelen om het te mogen meemaken. Ja.
En treffen niet met weer natuurlijk, hè? Maakt het niets uit? Nee, dat maakt niet zoveel uit, want straks staat het spul toch allemaal binnen. En het is het allerbelangrijkste voor ons. We zijn daar 4 maanden al mee voorbereiding bezig om het spul hier te krijgen. En nu was voor ons echt een hele bijzondere dag. Nu komt het eindelijk naar de Minishal toe. Dus ja, voor ons is het, maar regen maakt niet uit. Als het helemaal binnen ligt, kunnen wij hier de komende maanden rustig werken. Maar gaat elke kunstenaar individueel daaraan werken? Ja, iedere kunstenaar of instelling die daaraan meedoet, heeft een eigen ontwerp mogen en kunnen maken. En kan individueel, maar natuurlijk zijn we gezamenlijk hier. En als er wat gemetseld moet worden, dan zal de een de ander wel helpen. En zo zal het met het schild ook wel zijn. Dus, maar iedereen heeft een individueel een ontwerp gemaakt. En die zat er alleen aan werken. En natuurlijk gaan we elkaar een beetje helpen. En wanneer moet er klaar zijn dan? De planning is dat we eind september zou het onthuld moeten worden. Dan zouden alle kunstbanken in de kunstroute in Oosterhout komen staan. En de kunstroute die loopt vanaf het gemeentehuis tot en met de heuvel. Dus eind september, dat is de planning. Maar ja, het is steeds al een beetje vertraging opgelopen. Ja. Dus, maar dat is de streefdatum. Ja, ja. Nou, we zullen maar zien, hè? Ja, natuurlijk. Dus we hopen dat het snel komt, hè? Ja. Ja, wij zijn benieuwd of het eraan komt en het allemaal heel gelost kan worden zonder gevaar. Ja. Ja. Komt goed. Oké, dank je. Dank je. Picture that with a Kodak, or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Naya, Neo, that's right. Waarom heb jij dat nou afgetekend? Waarom? Ja? Omdat je korter moet. Dat snap ik ook, ja. Nee, maar zou het je anders scheef kunnen gaan of zo, tijdens het zagen? Ja, dan zit ik in richt, richtlijn. Dat is om een richting te hebben. Om de richting aan te houden, dat het toch een beetje recht is aan de bovenkant. Oh ja, ja. Dan kun je het stuk de grond in doen. I will not love you tonight. Give me everything tonight. For all we know, we might not get tomorrow. Somebody sexy, tell them hey.
I just want you to know.